Theo, hartelijk dank om aan te schuiven voor de podcast. We beginnen met een nieuw seizoen. Jij bent de eerste gast. Okay. Dankjewel voor de uitnodiging. Die ik daarvoor uitnodig. Een aantal mensen zullen jou waarschijnlijk wel kennen vanuit jouw rol bij het Huis voor de Kunsten. Maar neem ons eens eventjes mee in jouw achtergrond. Jouw studies, de interesse die je had voor erfgoed, je verleden bij verschillende muzikale genootschappen. En ik heb me ook ergens laten vertellen dat je ook een tijdje dienstplicht hebt gedaan. Ja, wie niet in mijn leeftijdscategorie, hoewel, het was toen al een minderheid, maar goed. Wie ben ik? Theo Oberendorf, geboren in juli 1963, dus ik word binnenkort al 62. Terwijl ik het gevoel heb dat ik nog maar net van school af ben, maar het is toch al zover. Ik heb na mijn gebruikelijke basisschool ben ik hier in Maastricht naar het Hendrik van Veldeke College gegaan. Ik heb de Gymnasium A opleiding gedaan. Ben daarna gaan studeren, geschiedenis gaan studeren, omdat ik me dat eigenlijk al had voorgenomen toen ik een jaar of 11 of 12 was. Met als alternatieve mogelijkheid wellicht een conservatoriumstudie, maar heb ik toen van afgezien. Geschiedenis was toch mijn grotere passie op dat moment. Ben naar Nijmegen gegaan, mijn kandidaatsexamen daar gehaald. Ben vervolgens aan de toen nog doctoraal fase begonnen met als hoofdvak middeleeuwse geschiedenis. Heb nog een uitstap van een jaar gemaakt naar Münster. Daar heb ik nog kerkgeschiedenis gedaan als extra bijvak in plaats van vakdidactiek. Dus ik heb geen onderwijsbevoegdheid gehaald. En ik ben uiteindelijk afgestudeerd bij de Universiteit van Utrecht, mijn doctoraal. Dus dat had alles te maken met de overstap van mijn toenmalige begeleider naar de Universiteit van Utrecht. En dan moest je mee? En het ontbreken van een begeleider in Nijmegen, met een hele klein vakgroepje middeleeuwen toen nog. Ja. Nog maar. Dus ik heb op 3 plekken rondgezworven, maar uiteindelijk in Utrecht afgestudeerd als doctoraal. Toen, toen kwam de periode van de dienstplicht nog. Waar ik persoonlijk hele goede herinneringen aan heb, overigens. Helemaal uit mijn universitaire bubbel gehaald en terug met de voeten in de werkelijkheid, zal ik maar zeggen. Met als groot plezier dat ik daar natuurlijk ook militair muzikant ben geweest en mijn andere hobby heb kunnen toepassen. Want jij speelde trompet? Nee, grotere koperinstrumenten. Oh. Dus de kleine bas en soms een trombone en een bastrombone, maar vooral de kleine versie, de tenortuba. Ja, oké. Dat deed ik al vanaf mijn 9e, zo ongeveer. Dus vandaar ook die keuze van wat ga ik doen. Onze zoon trouwens heeft nu wel alsnog de keuze voor conservatorium in Leuven gemaakt, maar dat doet er niet toe. Dit zit in de familie. Ook als koperblazer? Nee, als houtblazer. Oké. Ja, kleine zijn dat geen aardsvijanden, koperblazers en houtblazers? Dat mag ik niet beweren, maar mijn vrouw is ook houtblazer. Oké. Ja. Dus je studie is gedaan, je hebt waarschijnlijk een jaar dienstplicht. 14 maanden. 14 maanden dienstplicht gedaan. En daarna, je hebt je diploma. We zitten hier in de jaren 80. Ja, geen makkelijke tijd. De arbeidsmarkt gaat niet heel vlot. Nou ja, ik had natuurlijk nooit kunnen voorspellen hoe het daarna gegaan is. En dat had ik ook nooit zelf zo bedacht. Maar ik had toen nog de hoop en de verwachting dat ik als OJO, dus onderzoeker in opleiding bij de Universiteit Utrecht, in een onderzoeksprogramma naar geletterdheid in de vroege middeleeuwen zou kunnen beginnen. Mm-hmm. Dat liep vertraging op om allerlei praktische redenen, dat onderzoeksprogramma. En toen ben ik als een soort trainee, heet dat nu, bij jullie, bij het huidige Tracé terechtgekomen. Toen Sociaal Historisch Centrum voor Limburg. Ja. Daar ben ik ben afgezwaaid, wanneer was het? Eind november 1989. Toen ben ik in december, heb ik mij hier aan de poort gemeld van ik wil wel graag bij jullie rondkijken om te kijken, om een netwerk op te bouwen in dit wereldje. Ja. En ik heb gewoon het geluk gehad dat ik in maart van het jaar daarna, in 1990, kreeg ik al de gelegenheid om projectmedewerker monumentenselectie te worden bij de provincie Limburg. Dus er was net een langjarig project bij de provincies, de Nederlandse provincies gestart, waarbij het selecteren van nieuwe rijksmonumenten uit de periode van na 1850 tot 1940
werd uitbesteed door de Rijksoverheid aan de provincies. En elke provincie werd een projectteam geformeerd om die klus te doen. Ja. En de meeste van de medewerkers die daarin terecht kwamen, die kwamen uit de pool van het Sociaal Historisch Centrum destijds. Ja, dat was een hele pool. Ja. Nou ja, dat was voor mij, ik vond het een fantastisch project. Het was alles behalve middeleeuws, maar ja, het was echt een kans om Limburg tot in de hoeken en gaten te leren kennen. Ja. En uiteindelijk hebben we na een jaar of 10 hard werk hebben we 750 nieuwe rijksmonumenten aan het bestand kunnen toevoegen, waaronder ook een hoop industrieel erfgoed bijvoorbeeld. Ja, dat was een hele mooie leerschool. Eigenlijk ontzettend blij mee en mazzel mee gehad. En daarna ben ik in het beleidswereldje van de provincie doorgegroeid. Beleidsmedewerker erfgoed, senior beleidsmedewerker erfgoed. En daarna ben ik... Misschien om daar even te stoppen, hè? Want ik heb vaak te maken met beleidsmedewerkers. Maar wat doet een beleidsmedewerker eigenlijk? Ja, dat hangt af van de visie die een overheid of een organisatie heeft op de rol van zo'n beleidsmedewerker. En die varieert ook in de tijd. Toen ik daar ging werken, toen kregen wij van het toenmalige chef van de ambtelijke afdeling, dat is de griffier, toen heette dat, het beeld voorgeschoteld dat we het doorgeefluik waren van binnen naar buiten en van buiten naar binnen. Dus je bent onderdeel van de communicatie van het bestuur met de samenleving. Ja. En op basis van wat jij daarover meekrijgt, intern en extern op jouw werkgebied, maak je beleidsvoorstellen, schrijf je voorstellen voor de hoofdlijnen van provinciaal beleid. Bemoei je je met het opstellen van subsidieregelingen. Hoe gaan we om met... Dat toen nog niet zo intensief, maar met erfgoed en de ruimtelijke ordening. Al dat soort dingen. Dit soort vraagstukken heb je dan een rol in. Ja, dus eigenlijk zoveel mogelijk de vinger aan de pols houden van wat er gebeurt. Om de iets wat hogere echelons binnen zo'n provincie te informeren, te begeleiden. Suggesties te doen voor beleidsontwikkeling. Soms actief te lobbyen voor bepaalde projecten. Ja, bijvoorbeeld. Maar je was als beleidsmedewerker was je meestal ook... aanspreekpunt of accounthouder voor een gesubsidieerde instelling op het gebied van erfgoed. Ja, als een soort van liaison. Ja, dat hebben jullie ook nog steeds. Dat is nog steeds het geval. Ik was dat ook ooit voor jullie in een hele korte tijd. Okay. En dat is geen belangenverstrengeling, omdat je hier zelf ook had gewerkt? Dat kon. Ik had hier 3 maanden als trainee gezeten. Het had gekund. Maar dat was net de fase waarin het Sociaal Historisch Centrum ging verhuizen van de Bosstraat hier naartoe. Ja. Dat heb ik nog meegekregen, zal ik maar zeggen. En daarnaast ben ik voor de Monumentenwacht aanspreekpunt geweest. En heel intensief betrokken geweest bij hoe noem ik het nou het beste? Het Monumentenhuis Limburg. Dat was een van de huizen dat even bestaan heeft, maar die vanwege de vermenging van commercie en maatschappelijke doelen financieel ten onder gegaan is. Dus daar ben ik intensief betrokken geweest bij het proberen oplossen van dat vraagstuk. Hoe gaan we daar nou mee om? En daarnaast, mijn laatste grotere klus bij de provincie was... Symbiose, dat is een heel groot samengevoegd welzijnsinstituut waarbij allerlei voorheen onafhankelijke instellingen samengevoegd werden om bezuinigingsredenen in 1 koepel. En dat werkte onvoldoende volgens de oorspronkelijke gedachte. En daarna werden ze weer uit elkaar getrokken in wat nu de huizen heet. En in dat proces ben ik heel intensief betrokken geweest. Daarna ben ik nog even teruggegaan richting erfgoed, mijn oude stek. Omdat ik daar eigenlijk wel weer behoefte aan had na zo'n aantal jaren met veel van dit gedoe. En uiteindelijk ben ik bij Huis voor de Kunsten terechtgekomen. Ja, want Huis voor de Kunsten, hoe lang bestaat het als organisatie? Bestaat als Centrum voor de Kunsten, Centrum voor Amateurkunsten. Zo is het opgericht. In 1997, 98 meen ik. En dat was toen een samenwerkingsverband van een aantal amateurkunstorganisaties, waaronder de muziekbonden. Daarna
is er een soort zwaankleef-aan effect geweest. Hè? Want de eerste directeur, kwartiermaker van het centrum, was ook mijn voormalige afdelingshoofd cultuur bij de provincie Limburg. Oh ja, oké. Ja. Leo Benders. Ja. En toen was de taakopvatting van een afdelingshoofd cultuur nog dat hij elke hoekje en steentje in het werkterrein als zijn broekzak kende. En dus hij was helemaal zelfs vergroeid met het culturele leven in Limburg. Dus iedereen kende hem en hij kende iedereen. Ja. Dus als je ziet wat het... Daarin zie je bijvoorbeeld de omkering van een opvatting van wat een provinciaal beleidsmedewerker zou moeten zijn. Ja. En dat heeft hij heel lang gedaan. En daarna is hij ingezet als kwartiermaker voor het Centrum voor de Amateurkunsten. Dat is daarna gegroeid met een aantal andere kunstentakken. Dus niet alleen de muzikale, maar... en uiteindelijk ook met een maatschappelijke deel van de erfgoedzorg die het Monumentenhuis deed tot aan het faillissement. Ja. Dus het maatschappelijke deel van de erfgoedorganisaties, de vrijwilligersorganisaties erfgoed, die hebben daarna ook een toevlucht gekregen bij Centrum voor Amateurkunst. En daarna is de wijziging tot Huis voor de Kunsten tot stand gekomen. Ja, en binnen het Huis voor de Kunsten ben je nu coördinator erfgoed, of wat is de titel? Ja, zo heet mijn functie, ja. Maar in principe niet zoveel uit wat de titel is, het is de inhoud van de job die telt natuurlijk. Ja, voor mij wel. Dat is voor mij toch wel steeds uitgangspunt. Dus voor mij ook wel voorwaarde voor voldoening in mijn werk eigenlijk. Dat betekent dat ik samen met een leuke groep collega's mij met allerlei erfgoeddisciplines mag bezighouden. En dan de ene keer ontwikkelt de andere zich wel wat sterker en de ander wat minder. En kijk naar erfgoeddigitalisering. Dat is een geschenk dat we een paar jaar geleden weer van de Rijksoverheid via NDE hebben binnengekregen. In de persoon van Wouter Dame. En dat het echt een verrijking is. Nu hebben we weer een fase waarin de Limburgse taal enorm aan de weg timmert en zich ontwikkelt tot een nieuwe grote stam aan de boom. Ja. Dus ja, dat is hartstikke interessant. En ik heb daar ook zo'n ontzettend mooi netwerk waar heel veel mensen en met passie voor hun vak elkaar ontmoeten, of ze nou professional of amateur zijn. Ja. En dat ik daar mij tussendoor mag bewegen en mag helpen dat te faciliteren op de een of andere manier, daar voel ik me wel thuis bij. Want het Huis voor de Kunsten zit ook echt op dat scheidingsvlak, hè? Tussen mensen die uit liefhebberij iets doen met cultuur en erfgoed in Limburg en natuurlijk ook professionele organisaties. Daar ligt onze hoofdtaakopdracht vanuit provinciaal perspectief, hè? Want de provincie bepaalt onze taakopdracht. De nadruk ligt bij vrijwilligers, amateurs. Ja. Maar er is natuurlijk ook een direct raakvlak tussen amateurs en professionals. Het zijn geen gescheiden werelden. Het zijn allemaal schakels één grote ketting. Ja, tuurlijk. Dus dat gaat bijna vanzelf. Maar onze hoofdfocus ligt bij de vrijwilligersorganisaties. Ja. Een typische dag. En ik weet dat die er niet echt zijn. Maar om mensen een beetje meer informatie te geven over wat je dan feitelijk doet op een week, op een dag. Hoe ziet dat er standaard uit? Nou ja, dat is inderdaad geen standaard antwoord op. Maar het is natuurlijk wel zo dat we een werkplan hebben als Huis voor de Kunsten. Daarin leggen we vast wat we het komende jaar en de jaren daarna willen denken te gaan doen binnen onze taakopdracht. Ja. Om een voorbeeld, en dat betekent dus ook dat ik op een dag meermalen geconfronteerd kan worden met verschillende activiteiten die daarop gebaseerd zijn. Ja. Mijn eigen taak binnen dat geheel is dat ik voor 3 dagen in de week beschikbaar hoor te zijn voor de erfgoedcoöperatie. Waar Tracé uiteraard ook een belangrijke drager van is. Inmiddels een netwerk van 71 organisaties die zich vrijwillig hebben gemeld als lid of partner. Ja. Dat betekent dat ik bezig ben met alle dagelijkse voorkomende dingen. Het voorbereiden van bestuursvergaderingen, het uitvoeren van bestuursbesluiten, het adviseren van bestuur op de 3 hoofdactiviteiten die de coöperatie heeft. Publieksprojecten, digitalisering en onderzoek.
Ik mag me bezighouden samen met 2 collega's die daar fulltime mee bezig zijn. Of voor een fulltime. Dus die een hele aanstelling besteden aan het steunpunt voor archeologie en monumenten. Dat is gericht op gemeenten. Ja. Die hulp vragen of hulp nodig hebben bij het uitvoeren van een wettelijke taak op het gebied van monumentenzorg en archeologie. Daar komt mijn oude stiel bij de provincie weer boven. Ja. Morgen bijvoorbeeld is er een cursus voor gemeenteambtenaren, een reeks van 4 dagen. Waarin we mensen weer het hele systeem van vergunningverlening, toezicht houden en handhaven bij monumenten en archeologie uit gaan leggen samen met de Erfgoedacademie. En daar ben ik een van de cursusgevers morgenochtend. Ja, dus die kennisoverdracht is daarom is een belangrijke rol. Ja, omdat ze vaak niet die kennis in huis hebben en dan stappen jullie in om ervoor te zorgen dat wij hebben een steunpuntfunctie die vroeger ook bij het Monumentenhuis had overigens. Waardoor de gemeenten ons kunnen raadplegen als ze daar behoefte aan hebben. Maar we organiseren ook vaste diensten, zoals een maandelijks bouwplanoverleg. Er zit een hoop wet en regelgeving aan een monumentenvergunning. Ja. En waaronder ook een verplicht extern adviestraject. Dus een gemeente een besluit neemt over een ingrijpende verandering en wijziging aan een rijksmonument. Dan schrijft de wet voor dat zij daarvoor een externe adviseurs moeten raadplegen. Ofwel de Rijksoverheid. En als het buiten het bebouwde kom ligt, ook nog een keer de provincie erbij. Ja, okay. En om die reden houden wij 1 keer per maand een bouwplanoverleg waar al die adviseurs tegelijkertijd aan tafel zitten. Om te voorkomen om te bevorderen dat het wat gestructureerd loopt allemaal. Ja, natuurlijk. Wat is momenteel het belangrijkste thema voor Huis voor de Kunsten? Op het gebied van erfgoed? Ja, want dat is jouw portefeuille natuurlijk. Ik denk de bestendiging van de digitaliseringsontwikkelingen. En daarmee ook indirect van de coöperatie Erfgoed Limburg zelf. Het is, digitalisering is een geschenk, zoals ik al zei, van de Rijksoverheid, van NDE aan de provinciale erfgoedhuizen. En het moet een keer structureel landen in de taakopdracht van de provinciale instellingen. En zover zijn we hier nog niet. Dus het is er wordt ook door jullie gelobbyd om dat te kunnen bestendigen. Om allerlei hele goede redenen. Alleen het moet een keer landen in provinciaal beleid. En dat is wel een zorg. Ja, ik heb het idee, maar goed, dan spreek ik misschien voor mijn burg. Maar ik heb het idee dat er heel veel mooie plannen gemaakt worden. En wat eigenlijk nodig is gewoon in het diepe te springen en een project te doen, waarbij dat je merkt, wat loopt mis, wat hebben we al, wat hebben we onder de knie. Een pilotproject zou geen slecht idee zijn. Ik heb vaak studenten die moeten dan een scriptie schrijven of een ander soort van werkstuk. Die weten niet hoe dat ze eraan moeten beginnen. Mijn antwoord is dan meestal, begin nu maar gewoon. En op het moment dat je ergens tegenaan loopt, dan gaan we erover babbelen en kijken hoe dat we er voorbij komen. Want als alles in abstracties blijft, is het soms heel moeilijk om een idee te vormen van wat je nu concreet nodig hebt, hoe je het moet aanvliegen, wat je kan doen, wat de mogelijkheden zijn. Hoe kijk jij daar tegenaan? Bij digitalisering heb ik het gevoel dat we een steviger uitgangspunt hebben, omdat er een manifest is over hoe we in Nederland idealiter met erfgoeddigitalisering zouden willen omgaan. Ja. Ja, zeker in vergelijking met de Wild West fase van de eerste jaren van het internet. Er was gewoon een vrijplaats. Iedereen ging zijn gang, maakte mooie dingen, bouwt een website en vergeet eraan te denken van hoe gaan we die bestendigen, in stand houden. Dus duurzaamheid. Hè? Ja, digitale duurzaamheid. De verantwoordelijkheid van de bronhouder. Gaan we gewoon data van volslagen vreemde instellingen gewoon kopiëren op onze eigen website zetten. Ja, ja. Noem het maar op. Hoe gaan we voor de onderlinge verbinding van data zorgen? Linked open data. Ja, dat is dan nu een speerpunt. Maar toen was het doe maar wat. Ja. Dus als resultaat dat er heel veel enthousiaste producten in het digitale heelal zijn terechtgekomen die nu als een uitgebrande satelliet om ons heen. Kijk naar de eerste website van de Kano van Limburg bijvoorbeeld, zo'n voorbeeld. Ja, nou ja, daarvan hebben wij geleerd en vandaar ook een nationaal beleid. Hoe zouden we dat beter kunnen aanpakken? Nou, die uitgangspunten onderschrijven we dan. Hè? Dus we blinden niet met een blanco lei. En die proberen we in onze praktische
provinciale praktijk toe te passen. En ik heb het idee dat we daar met bescheiden middelen best wel stappen vooruit hebben gezet. Zodanig zelfs dat mijn collega Wouter Dame als een soort exportproduct door NDE naar de Antillen wordt gestuurd of naar Zweden om te vertellen hoe we dat hier hebben aangepakt. Ja, het is echt waar. Ik zal hem daarna vragen, want hij is de volgende gast. Ja. Vraag hem er vooral naar, want hij wordt echt ingezet als een soort ambassadeur voor deze werkwijze. Ja. En zoals het vaak gaat, in eigen provincie, je wordt dan gezien als een voorbeeld, als een koploper, als een voorloper. Maar het besef dat infrastructuur is die bestendig moet worden. Dat is wel een zorg of dat gaat lukken. Ja, want kijk, de provinciale musea zijn een tijd geleden een visitatiecommissie ontvangen. Een van de belangrijkste conclusies daaruit was: er is nood eigenlijk aan een gezamenlijk depot. Hetzelfde geldt voor een digitaal depot en veel ruimer dan alleen die provinciale musea. Veel verschillende organisaties, we hebben daar zelf ook mee te maken, merken dat ze tegen de grenzen aan zitten te botsen van hun eigen kunnen. Zijn vaak te klein om structureel en ook duurzaam dat soort van opslag, elektronische opslag, digitale opslag te ontwikkelen. Ja. Samenwerking is eigenlijk de enige manier om het te doen en ook om de kosten te overzien, want dan heb je toch weer mensen nodig, compliance officers nodig, mensen die zorgen dat alles beveiligd is, zeker na de hack die ook bij de universiteit bijvoorbeeld is gebeurd. Daar zitten toch best wel wat potentieel gevaarlijke kanten aan van alles op een plek neer te zetten. Een hele wereld achter. Een ijsberg waar inderdaad 90% onder water van zit. Het topje is eigenlijk de interface die mensen kunnen gebruiken om eraan te geraken. En dat moet allemaal zo vlot mogelijk verlopen. En daar moet je zo makkelijk mogelijk doorheen kunnen zoeken. Maar alles wat daaronder zit... Behoud en beheer. Behoud en beheer. Ja, begin er maar eens aan. Dat is ook een heel complex hoofdstuk, waar dat ik momenteel nog het idee heb dat het iets te zeer nog een mozaïek is voor sommige Limburgse instellingen die meer hun eigen koers willen varen, waar ik van denk, dat is niet haalbaar. Dat is ook niet duurzaam op termijn. Als je het niet samen doet, dan lukt het gewoon niet. Nou ja, er is een rapport in onderweg. De conceptversie is al gelekt naar onze erfgoedsector, zal ik maar zeggen. Het stond zelfs ook op bestuursvergadering agenda van gisteren. Okay. En daar staat ook inderdaad die constatering in. De hoeveelheid data die we moeten bewaren en beheren in de toekomst zijn zodanig... dat ontwikkelt zich zodanig snel qua omvang en techniek die we nodig hebben om dat te kunnen beheren en beheersen. Dat je daarover na moet gaan denken op de langere termijn en op individuele basis hou je dat niet vol. Ja, nee, natuurlijk. Ja, inderdaad, de aanbeveling was werk samen, doe dat regionaal. En vooral werk samen. En ik denk dat het stramien dat we sinds nu een jaar of 5, 6 proberen op dit gebied proberen te ontwikkelen, dat juist dat als uitgangspunt heeft, regionale samenwerking. Ja. Niet om het samenwerken, maar vanwege op gebieden waarvan we weten dat we individueel niet in staat zijn om dat voor elkaar te krijgen. Dus digitalisering is een belangrijke speerpunt momenteel. Je zit bijna 40 jaar in die erfgoedsector hier in Limburg. Ja, het is waar. ik ga naar een vraag door. Ik probeer niet alleen op je leeftijd te wijzen. Welke evoluties heb je gezien die afgelopen 40 jaar? Als we nu vooral over digitalisering spreken, dat gaat natuurlijk al een tijdje mee, maar heb je verschillende golven van verschillende thema's, verschillende speerpunten voorbij zien komen? Ja, toch wel. Een van de eerste dingen die... Eigenlijk waar je niet over nadenkt als je begint in je eerste baan, dan krijg je de opdracht van selecteer gewoon die gebouwen waarvan je denkt dat die de status van Rijksmonument waardig zijn. En dan ben je heel erg gefocust op die stapel bakstenen op één perceeltje, bij wijze van spreken. En dat was een benadering die eigenlijk wel heel goed bij de tijdgeest paste. Hè? Dus het eerste monumentenregister dat Nederland heeft, dat stamt uit begin jaren 60. Dat heeft sinds Victor de Steurs dus bijna 70 jaar geduurd voordat we van de plannen voor een monumentenbeleid tot een echte wet zijn gekomen. Ja. En die was gefocust op de kunsthistorische kwaliteit van individuele gebouwen.
soms ook wel van dorpen en stadsstructuren, want dan beschermen de stads- en dorpsgezichten. Ja. Maar denken en doen, een monument is een stapel stenen die op een afgebakend perceeltje ligt. Bij de provincie was het tot voor die tijd vrij gewoon dat de gezorg voor monumentaal erfgoed onderdeel was van het ruimtelijke ordeningsapparaat. Dat werd toen, een aantal jaren voordat ik daar ging werken, al overgeheveld naar cultuur. En dat heeft een hele tijd geduurd voordat we dat objectmatige denken hebben verruild voor een besef dat het landschap waarin zich dat allemaal afspeelt, dat ook een cultureel fenomeen is. Tuurlijk. En ja. Dat we processen hebben gehad in de geschiedenis dat mensen gedwongen door water en bodem, zeggen we dan letterlijk, een bepaalde vestigingsplaats hebben gekozen waar ze als eerste boeren zich vestigden. En dat ze van daaruit vervolgens weer, vanuit die vestigingplek weer, dat landschap hebben ingericht. Ja, en we leven nu in een tijd waarom we ons nauwelijks meer, de afgelopen decennia, nauwelijks meer hebben afgevraagd van laten we ons nog leiden door water en bodem. Maar waar we kunnen bouwen, ja, dat kunnen we overal eigenlijk als we dat willen. Dan doen we dat dus ook. Ja. En stellen ons die vraag niet meer. En dat is erfgoed, ondergaat die golfbeweging ook. Van een discussie over een individuele puntlocatie of een individuele archeologische vondst naar het waarderen van de samenhang tussen gebouw en het cultuurlandschap dat daarbij hoort en daarbij ontwikkeld is. Ja. En ook als een oog voor het landschap dat de voorwaarde is geweest voor die vestigingsplek. Dus een veel holistischer besef. Een integrale besef. Ja. Jullie hebben daar met jullie jaarboek daar ook een hele hartstikke mooie bijdrage aan geleverd. Ook op basis van een Maascongres van een paar jaar geleden. Ja, er is ook net een boek verschenen precies. Natuurlijk bij de Maaslandse monografie. Hè? Ja. En dat stuk van digitalisering, wanneer is dat beginnen opkomen? Want natuurlijk, digitale methodes bestaan best al wel een poos. Hè. Je zou kunnen zeggen, zeker de afgelopen 20 jaar hebben de mogelijkheden gehad om dingen te digitaliseren. En toch heb ik de indruk dat het pas de laatste paar jaren echt als thema heel duidelijk naar voren begint te komen. Ja, dat gevoel heb ik ook. Het kan zijn dat ik daar wat later van bewust ben geworden dan anderen. Dat kan. We zijn historici natuurlijk. Hè? Ja, ik leef in het verleden. Nee, dat is niet helemaal waar natuurlijk, maar ik verklaar dat voor mijzelf als dat we de fase van vrijheid, blijheid en Wild West op het internet hebben afgesloten. En iedereen vol enthousiasme zijn kennis en kunde op het net heeft gegooid. Niks mis mee. Totdat je realiseert van, hoe hou je dat overeind? Hè? Totdat je realiseert van, ik heb daar data op staan, gegevens op staan die helemaal niet van mij zijn. Die heb ik gewoon van iemand anders gekopieerd. Alleen die basisdata, die veranderen weer. En mijn website houdt daar niet bij. Ja. Of de techniek van mijn website moet mee evolueren, anders is het niet meer te raadplegen voor het publiek. Ja. Er is geen automatische koppeling tussen de gegevens die ik wil laten zien en de bronhouder van die data. Ja, dus we lopen tegen onze eigen grenzen aan. En dan moet je iets gaan doen. En zo kijk ik naar de noodzaak om met die erfgoeddigitalisering te beginnen. Met die ordening. Dat constante proces van vernieuwing. En die drang eigenlijk ook naar vernieuwing die inherent is aan alles wat met ICT en dergelijke te maken heeft. Die zorgt er wel voor dat iets dat erfgoed zou kunnen zijn. Bijvoorbeeld de eerste versie van de allereerste website van het LGOG bijvoorbeeld. Die bestaat al lang niet meer. De website in de zin van de kanon? Wel, nee, zelfs de allereerste website die het LGOG ooit heeft gehad, die bestaat niet meer. Ja. Ik weet niet hoeveel jaar geleden dat die is opgericht. Je zou dat kunnen zien als digitaal erfgoed in zekere zin. Ja. Maar verdwijnt net door de aard van die vernieuwing. Dat is alsof je het zijn natuurlijk digitaal, maar alsof je een gebouw neerzet. Op het moment dat er een iets wat nieuw type baksteen wordt uitgevonden, gebouw weg. En dan trekken we nieuw op. En dat is nu nog niet zo vreemd, of dus nu misschien best vreemd om over na te denken.
denken, maar binnen 100 jaar kijken we dan terug van, goh, het had vanuit het oogpunt van erfgoed wel interessant geweest om te zien hoe dat ze op dat moment communiceerden met hun en waarschijnlijk zullen er dan mensen zijn die zeggen van die sukkelaars hadden toen niet in de gaten dat dat niet werkt en toch hebben ze het gedaan. Nou ja, dat is het lot van terugkijken als je dan geëvalueerd wordt door je generaties na jou. Ja, ik probeer vooral na te denken over wat gaat in de toekomst erfgoed zijn, omdat als we nu kijken naar erfgoed is dat heel makkelijk te bepalen in zekere zin. We zitten hier volop in het erfgoed, we zitten in een kerk van de 13e eeuw, die in verschillende fases, ook in de 19e eeuw, is gerenoveerd. Zeker. Al die ingrepen, dat hoort allemaal bij dat erfgoed. Maar immaterieel erfgoed is daar ook belangrijk in. En ik vind dat alles wat online en digitaal gebeurt, dat zweeft ergens tussen materieel en immaterieel erfgoed in. En is daardoor extra gevoelig, want het wordt ook heel snel weer vergeten, terwijl liederen uit het begin van de 20e eeuw, eind 19e eeuw, dat weten we wel nog. Maar wat er online allemaal gebeurt en de manier waarop dat misschien aan een soort van kunstcreatie gedaan wordt online, dat verdampt. Ja, en daar komt nog bij, misschien ook wel als gevolg van deze mogelijkheden om je eigen erfgoed te creëren en op grootschalige manier je te uiten over wat je al belangrijk vindt om door te geven aan volgende generaties. Want zo kijk ik naar erfgoed. Dat is wat wij de moeite waard vinden om door te geven aan degenen die na ons komen. Ja. En dat kan erfgoed zijn van onze voorgangers, maar dat kan ook erfgoed zijn dat we zelf maken. Maar omdat we steeds meer middelen krijgen om dat te doen en te maken, is het bijna, wordt het ook wel weer vluchtiger, zal ik maar zeggen. Ja, absoluut. Dus het is bijna niet te doen om alles vol te houden. Tenzij er zoveel waardering voor is dat het bijna als vanzelf gaat. En dat is ook een van de grote transities. Je vroeg mij zojuist naar die transities die je in de afgelopen 40 jaar hebt gezien gebeuren. Ja, erfgoed naar als een zaak van academisch geschoolde deskundigen naar onder invloed van Faro is eigenlijk daar, het verdrag van Faro is daar de neerslag van als een maatschappelijke beweging die samen bepaalt van wat we de moeite waard vinden. Dus niet alleen maar vanuit de ivoren toren van de wetenschap. Wat ik als ivoren toren ook nog wel een beetje koester, moet ik eerlijk zeggen. Maar ik dwaal nu even af, maar mijn betoog is van ook dat is een hele grote evolutie geweest. Ja, natuurlijk. Ja, absoluut. Van het erfgoed is datgene niet alleen wat wetenschappers beleven, maar ook wat degenen die er dagelijks mee geconfronteerd worden, hoe dat ervaren. Ik ben nooit een heel grote fan geweest van een heel hiërarchisch idee van aan wetenschap doen. Ik denk dat het voor erfgoed heel goed is. Mm-hmm. Dat ook stemmen gehoord worden die in het verleden misschien bewust verdrukt werden. Zeker. Of niet gehoord werden omdat men het niet belangrijk genoeg vond. Ja. Dat is ook altijd mijn aantrek geweest in sociale geschiedenis. Net een stem te geven aan mensen en aan groepen mensen die dat historisch gezien niet hebben gekregen. Ja. Maar tegelijkertijd heb je wel ergens die band nodig met de academische wetenschap, omdat je toch dat erfgoed zo respectvol mogelijk wil behandelen. En dan wil je dat toch doen met de nieuwste methodes en met het beste inzicht. Ja, en met valide argumenten. Ja. Dat is zeker zo. En dat moet vooral ook zo blijven. Het gewicht of het belang van die valide argumenten moet er vooral blijven. Maar je ziet ook wel eens een keer bij algemene raadplegingen via media van wie was de belangrijkste Nederlander of de belangrijkste. Ja, daar komt dan altijd iemand bovendrijven die op dat moment, zal ik maar zeggen, nummer 1 in de top 40 staat of zo. Hè? En al die eeuwen daarvoor hebben we niet op het netvlies. Dus ik heb ook wel wat behoefte aan wat evenwicht in dit soort dingen, als je er überhaupt al aan begint en dat soort lijstjes. Ja, ik denk dat een lange termijn perspectief net het voordeel is dat een historicus of historica kan bieden in dat soort van inzicht. Ja, maar ook dat, wetenschap is ook voor een deel, zeker bij de sociale wetenschappen, denk ik ook een weerspiegeling van de geest van de eigen tijd. Ja. Dus de objectieve, eeuwig ware wetenschap, misschien wiskundig, zelfs daarover kun je discussiëren. Daar gaat dat misschien op, maar bij sociale wetenschappen is het meer een analyse van de maatschappelijke omstandigheden van dat moment. Ja, maar ik denk tegelijkertijd ook wel, en een goed archivaris zou dat ook moeten doen, de dialoog die je aangaat met de maatschappij is wel een heel belangrijke overweging in hoe je beslist wat erfgoed is. Want zoals je net zelf zei, wat we nu maken kan ook gezien worden als erfgoed.
Ja, Wat moeten we bewaren? Welke groepen willen we daarin? Ik vind het zelfs heel belangrijk dat elke generatie zijn eigen erfgoed maakt. En ook de durf heeft om te zeggen, dit vinden we, wij willen onze eigen bijdrage leveren. Wij vinden dit waardevol genoeg aan onze navolgers mee te geven. Dus dat is essentieel, denk ik zelfs. Ja, ik denk dat erfgoed ook alleen kan bestaan in dat soort van inclusieve visie, waar dat erfgoed iets is dat van alle tijden is en telkens opnieuw kan ontstaan. Los van het feit dat je heel veel mooie dingen in het verleden hebt, wil niet zeggen dat iets van tegenwoordig niet erfgoed kan zijn of kan worden. Want dan krijg je een heel statisch beeld van zo'n maatschappij. Dan zeg je, oké, we zijn gepiekt in de jaren 60 en nu leven we een beetje in de schaduw van die grote meesters. Dat zou een heel vreemd idee zijn. Ja, maar het evenwicht moet dan wel komen van de mensen die zeggen van ja, dat is waar, hè, we vinden dit nu belangrijk, maar vergeet niet, we hebben ook nog dit. Dat was in die omstandigheden of in het huidige perspectief zodanig bijzonder geworden dat we daar ook zorg van moeten hebben. Noem onze oudste schriftelijke oorkonde is een hele mooie discussie over. Wie kan ze nog lezen, wie kan ze nog begrijpen en interpreteren. In Nederland is dat zodanig beperkt. Ik was volgens mij een van de laatste die middeleeuws Latijn, boekenarcheologie en paleografie heeft gedaan als bijvakken. Nou, daarna natuurlijk niet meer geoefend. Met alle gevolgen van dien. Dat ik een hele dag doe over een, over een oude oorkonde om die te ontcijferen. Maar ja, dat is wel een punt, want daar is wel ons oudste schriftelijke erfgoed. Ja, die hulpwetenschappen die verliezen aan belang, onterecht vind ik, maar dat is wel een algemene tendens. In Vlaanderen houden ze er nog wat langer aan vast. Ik heb nog paleografie gehad als jaarvak, als enige jaarvak trouwens. Dus een vak dat een heel lang kreeg, voor heel veel oefenen vooral. Hetzelfde met heuristiek, numismatiek, chronologie, heraldiek. Die hulpwetenschappen die worden nog heel belangrijk gevonden. Tegenwoordig zeggen ze, ja, maar goed, er is een AI-programma en die vertaalt het wel. Dan denk je, ja, maar dan verlies je dus alle menselijke maat. En het kan zijn dat programma en de kennis om AI te controleren. Absoluut, ja. Tegelijkertijd denk ik dat het je moet ergens een afwisseling maken tussen wat belangrijk is als ambacht en toch een open blik houden op ook naar bronnen toe en methodes die je in de toekomst, in het heden nodig hebt naar de toekomst toe. Als ik denk aan bronnen dan bijvoorbeeld, daarnet gaf ik het voorbeeldje van de allereerste website van LGOG. Ik denk een heel waardevolle bron om inzicht te krijgen in de maatschappij zijn fora. Dus een forum waar dat mensen dingen bespreken. Ik weet niet met welke regelmaat dat die gearchiveerd worden, maar net daar kan je die stem van de man op de straat of de vrouw op de straat heel duidelijk in horen. Dus ook alleen al in de selectie van welke bronnen dat je belangrijk vindt, denk ik dat we nog moeten groeien in besef dat we in een heel ander tijdperk zitten. En je kan nooit alles vatten van sociale media, maar je kan wel heel duidelijk kijken naar specifieke hoeken en kanten van dat internet om toch te bewaren. Tegelijkertijd moeten die oude hulpwetenschappen en die oude bronnen natuurlijk ook in waarde behouden blijven. Maar welke hedendaagse bronnen missen we nu, vraag ik me dan af, die we binnen 100 jaar eigenlijk nodig gaan hebben om de geschiedenis van de 21e eeuw te schrijven? Nou ja, dat is wel een opgave als je realiseert dat de hoeveelheid informatiedragers zodanig is gegroeid. Dat het bijna dat het een hele opgave is om daar conclusies over te trekken als je daar vanuit een historische wetenschappelijke analyse naar kijkt. Ja, natuurlijk. Komt dat wel genoeg tot je om dat te kunnen doen? Maar ja, dan kijk, jij bent ook middeleeuwer, zal ik maar zeggen, van origine. En ja, dat was eigenlijk dezelfde opgave, alleen dan was je al blij met één tekst. Uit een hele periode bijvoorbeeld. En dat is wel een hele andere opgave om conclusies te trekken uit een combinatie van archeologische kennis en bescheiden tekst nalatenschappen. En nu waarin je, zal maar zeggen, als je dit allemaal zou archiveren, dat je bij wijze van spreken met een bulldozer en een grote schep door het archief moet. Nee, komt er niet door. Is niet te doen? Nee, komt er niet door. Ik denk het maken van die selectie zal belangrijker en belangrijker worden. En wat materieel erfgoed natuurlijk heeft als voordeel is, het gebouw is er, dat staat er. We hebben foto's die ver teruggaan, dat we ook min of meer weten hoe dat ze het gerenoveerd hebben en dergelijke.
Maar alles wat er nu gecreëerd wordt is zodanig veel, dat het net door de hoeveelheid ervan, de lawine die het veroorzaakt, aan hoeveelheid zorgt ervoor dat het moeilijker en moeilijker wordt om erdoor te prikken en te identificeren wat is nu echt belangrijk en waar hebben we een outlier binnen de maatschappij die net heel luid is, die zit te roepen dat de aarde plat is. Ja, dat betekent niet dat iedereen die mening is toebedaan, maar het zijn wel de luidste stemmen vaak. Maar dat is eigenlijk dezelfde situatie voor die vroegmiddeleeuwen. Die persoonlijke conclusies moet trekken op basis van weinig informatie. En degene die nu met de hedendaagse tijd met de 21ste eeuw of de 20ste eeuw aan de slag gaat, die zal waarschijnlijk ook een heel sterke persoonlijke motivatie hebben om keuzes in zijn bronnen materiaal te maken. Dus we blijven discussiëren over de vraag of geschiedenis wel een wetenschap is of die objectief kan zijn. Daar hebben we hele boekenkasten over volgeschreven. Dat was ook een verplicht bijvak ooit, hè? Filosofie van de geschiedenis. Ja, bestaat nog steeds ook. Ja, waar de meeste mensen over struikelden tijdens een examenperiode. Bij mij heette het theoretische geschiedenis, maar het is exact hetzelfde. Ja, dat was inderdaad ook een verplicht vak. Maar goed ook dat het verplicht is, want het vermogen tot zelfrelativering is wel cruciaal dan. Ja, wat mijn leidraad altijd is geweest, 100% achterhalen hoe het was, dat lukt niet. Maar ik vind wel dat je wel ervan uit moet gaan dat je dingen zo objectief mogelijk moet doen en zo systematisch mogelijk. Zeker in de analyses die je voert, omdat je anders, als je zegt, het zijn toch allemaal constructies van taal en niks kan echt geweten zijn, dan kan je beter een roman gaan schrijven. Gaan ook veel meer mensen lezen dan een wetenschappelijke publicatie. Klopt. Maar laat de wetenschap dan over aan de mensen die het tenminste ambiëren. Ja, en dus schuift dat niet terzijde als irrelevant of ook maar een mening of wat dan ook. Nee. Ik vind dat je daarmee ook onrecht aandoet aan die historische werkelijkheid. Want mensen die, bijvoorbeeld mijn twee grootvaders hebben in de steenkoolmijnen gewerkt en hoeft niemand te betwisten. Mijn hebben allebei ook. Ja, kijk, er hoeft niemand te betwisten dat een ervan gestorven is aan stoflong, waarschijnlijk te wijten aan die steenkoolmijn. Dat is weet ik wel zeker. Waarlijk gebeurd. Hè? Dan hebben we het niet over een constructie van taal of een abstractie. Dus die feitelijkheden... jullie beheren de personeelskaarten van de particuliere mijnen. Dat wat daarop staat, dat is natuurlijk wel een behoorlijk betrouwbare bron. Absoluut. En er is wel verschil, dan weer even dit sprongetje naar die vroegmiddeleeuwse teksten te maken. Wel een verschil tussen mensen die dit, zal ik maar zeggen, een keertje in een cursus zien voorbij komen uit belangstelling, of de mensen die daar een groot deel van hun wetenschappelijke leven aan gewijd hebben. Dus ik ben dan toch wel geneigd om iemand om het werk bijvoorbeeld van Geert Ruijvert Singel bij het ontsluiten van onze oorkonde in de provincie Limburg, om daar veel waarde aan te hechten. Ja, absoluut. Ja. Ik denk de grootste tragedie van heel die postmoderne wending is dat loslaten van dat positivisme en het loslaten van het empirisch onderzoek, waardoor dat heel veel publicaties tegenwoordig vooral theorievorming op basis van theorievorming en meningen over meningen zijn. Bij studenten ziet je dat ook, terwijl dat er nog zoveel te vinden is in het archief en nog zoveel niet bestudeerd is. Zeker voor een gebied als Limburg. Omdat de universiteit hier natuurlijk geen richting geschiedenis heeft. Nee. Er zijn nog zoveel onderwerpen, er zijn nog zoveel bronnen die onontdekt of onderbenut zijn. Ja. Dus je hoopt altijd mensen te motiveren om ermee aan de slag te gaan. En we maken daar zelfs, zoals je zelf zei, elke dag weer hopen bij. Dus ook dat, blijft maar doorgaan. Ook dat. Als je nu kijkt, je hebt een hele loopbaan gehad, maar het is nog niet klaar. Je zal toch nog wel een aantal jaar moeten werken voordat je met pensioen mag. Mogen en moeten, ja, allebei. Ja. Dat zal moeten. Ja. Wat is het grote project dat je eigenlijk nog zou willen rondkrijgen? Of wat is het ideaalbeeld van de komende jaren dat je echt nog zou willen verwezenlijken? Nou ja, dat zijn die twee dingen die ik noemde. De bestendiging van erfgoeddigitalisering, bestendiging van het samenwerkingsnetwerk van de erfgoedcoöperatie. Ja. Op welke manier dan ook. Maar dat goed, zijn heel nabije doelen. Ja. En heel hoog over en abstract, wat ze ook willen. Nou, wat ik wel heel goed en mooi vind, en ook voor mijzelf ook wel confronterend. Kijk, ik ben een grijze, witte West-Europeaan. En dan word je geboren in een omgeving waar je blik op de wereld zo ongeveer vaststaat. En ik denk dat als we iets geleerd zouden moeten hebben de afgelopen jaren, is dat een relativering toe is. En verbreding toe is.
de manier waarop wij vanuit Europa met de rest van de wereld zijn omgegaan de afgelopen eeuwen. Hoe komen we van Piet Heyns Zilvervloot naar een meer genuanceerd beeld in de geschiedschrijving, in de wereldgeschiedenis? Hoe komen wij naar een beeld van de mensen die de kolonisatie van Zuid-Afrika hebben ondergaan als gevolg van het landen van een aantal mensen die daar met hun compagnieschip terechtkwamen? Ja. Wanneer gaan we ons dat nou eens realiseren? Ja, dat is iets wat ik op de lange termijn hoop dat de veelzijdige kant van de geschiedschrijving dat die gangbaar wordt, of dat standaard gaat worden. Ja. Dat hoop ik echt wel. Ja, dat is altijd een nadeel geweest natuurlijk van een soort van nationale geschiedschrijving. Dus dat die geschiedschrijving vooral bedoeld is om te rechtvaardigen dat die natiestaat er is. En dat die heel veel vooruitgang heeft gemaakt. Historische wetenschap is het instrument van zijn eigen tijdgeest. Ja, en dissidente stemmen werden in het verleden wat makkelijker weggestoken dan nu. Ik denk dat dat heel goed is aan de vooruitgang van het veld dan van geschiedenis. Ik denk dat er meer en meer aandacht komt voor die stemmen die vaak niet gehoord zijn. Hè. Suzanne Brochman bijvoorbeeld is bezig met een boek over vrouwengeschiedenis voor Limburg. Ik denk dat dat een eerste belangrijke, of dat een belangrijke manier is om daar licht op te werpen. Tegelijkertijd, en ik denk dat ook voor Huis van de Kunsten en ook vanuit de provincie, bepaalde vormen van immaterieel erfgoed en materieel erfgoed aanwijzen als dusdanig die niet binnen die nauw eurocentrische kern liggen, is ook een heel belangrijke manier om dat te verwezenlijken. Ja, absoluut. Ja, want hoe zou je jezelf voelen als jij degene was die dat deel van de geschiedenis waar we nu zo trots op zijn, als nationale staat, hebt ondergaan en dat jouw voorouders zodanig heeft beïnvloed en de kwaliteit van leven generaties lang heeft bepaald. Ja. Hoe ervaar jij dat? Dan zing jij niet meer over de Zilvervloot, denk ik. Of, nee, natuurlijk. Dus het is natuurlijk wel essentieel om daar ook oog, oor en respect voor te hebben. Ja, en ook de historische periode daarin niet te eng en te nauw als de 20e eeuw te identificeren, maar ook veel breder, zoals het monument dat in Roermond voor heksenvervolgingen zal worden opgericht volgend jaar, als ik me niet vergis. Ik heb het over gehoord, ja. Ik denk dat dat ook belangrijke dingen zijn. Het is niet omdat trauma heel oud is, dat het daarom niet erkend moet worden, want het draagt bij aan het feit dat de positie van vrouwen in de maatschappij nog altijd onderdrukt is ten opzichte van mannen. Ook al is dat in mindere mate dan dat decennia geleden was, maar alleen al de loonkloof duidt dat aan. En dan moet je je toch de vraag stellen als historicus, het feit dat toen vrouwen geviseerd zijn geworden en op die manier systematisch vervolgd zijn geworden, draagt dat nog altijd bij aan een bepaald beeld? Hè? Nou ja, ik heb voor mezelf heb ik altijd zo'n gedachte van als een samenleving bepaalde verschijnselen of niet kan verklaren, wordt altijd wel een verklaring gezocht in het, hoe moet ik dat nou zeggen? Fantastische. In het fantastische, ja. Misschien is het wel de mooiste uitdrukking. Ja. En daar is heksenvervolging natuurlijk ook een van. Want als je niet in het stramien van de breedlevende opvattingen past, kun je ook een probleem voor je samenleving en voor je machthebber en voor je zijn. Hè? Kijk maar al die discussie over al die religieoorlogen die we achter de rug hebben. Zeker. Uiteindelijk ging dat over de macht die voortkwam uit het kunnen volhouden dat jouw opvatting de enige ware was. Ja, absoluut. En het geeft ons ook een andere blik op materieel erfgoed, want fantastisch, dit is een mooi kasteel, het werd gebruikt als verdedigingslinie of om het even wat, maar tegelijkertijd zou je ook kunnen vertellen, dit is zus en zo, dit kasteel, in die kelders hier werden vrouwen vastgehouden die verdacht werden van puntje. Dat is een veel genuanceerder beeld van dat materieel erfgoed. Absoluut. Terwijl het toch vaak vooral de positieve verhalen zijn, en dit werd hier verwezenlijkt, en dit verdrag werd hier ondertekend, en deze koning heeft hier nog gewoond. Ja. Dat geeft geen volledig beeld van die locatie en van de maatschappelijke impact en het totaal. Ja, zo kan ik heel moeilijk naar barok kijken. Ik heb daar... ik zie dat toch als de architectuur van de contra-reformatie. En ik heb eindelijk een keer de gelegenheid gehad om eens een keer naar Andalusië te gaan kijken, naar het werelderfgoed daar. Waar je nog steeds het vieren van die grote overwinning van de Reconquista, die enorme processies,
het leidt gewoon, hoe groter de tegenstellingen in opvatting zijn, hoe extremer ook de beelden die daarbij bij horen. Ook omdat er geen communicatie met is, maar vooral over elkaar. Ja, ik zie barok toch wel als als een uiting van, kijk, dit is, wij hebben de discussie gewonnen en wij zijn de ware wachthebbers en wij weten wat de waarheid is. Nou, ik zie dat als een uiting van, kijk maar hoe machtig en hoe sterk en hoe rijk wij zijn. Goud, engeltjes, tierenlantijnen, zoveel als het maar kan. Dus ja, zo zie ik ben daar op die manier wel naar gaan kijken. En ik kan niet altijd zeggen dat ik, als ik wel eens een Rome ben en ik loop de Sint-Pieter binnen, dat ik af en toe ook wel naar dat gebouw kijk met die ogen. Ja. Terwijl ik aan de andere kant het ook wel heel mooi vind om daar rond te lopen. Vanuit kunst. Vanuit kunstperspectief, maar ook maatschappelijk. Om allerlei redenen kun je er naar kijken. Maar van de andere kant, het is wel een expressie van macht. Ja, dat is een interessant standpunt. En ik denk, je kan het toepassen op veel verschillende dingen. Natuurlijk de bouwwerken naar Spaans of Portugese stijl in Zuid-Amerika kan je prachtig vinden. Maar tegelijkertijd kan je ze ook zien en denken, ja, maar wacht eens. Het is gewoon het implanteren van hun maatschappijvisie en dat uitdragen via gebouwen. Via architectuur. Dat heeft een functie. En daarom heb je ook vaak een eigen omgeving. Het Schoengebouw in Heerlen bijvoorbeeld. Ja, het Glaspaleis, dat werd toen ook wel gelijkgesteld met een gebouw, een duivelsgebouw, duivelse architectuur. Waarom eigenlijk? Wie zou het wat uitmaken dat we daar beton en glas zien? Ja, omdat daar een maatschappijvisie bij hoorde. Ja, natuurlijk. Ja. Die niet volledig begrepen werd of als vervelend of bedreigend werd gezien. Ja. Daarom heb ik eigenlijk heel veel respect voor mensen die in staat zijn om zo'n innovatie tot stand te brengen. En ik denk van, dat is wel een intellectuele prestatie, maar ook een maatschappelijke. Ja, absoluut. Ja. Mensen die zich worden gezien als de grondleggers van Jugendstil, Art Nouveau of de functionalisme, Bauhaus-architectuur. Daar kan ik ontzettend enthousiast over zijn, over die Bauhaus-architectuur. Maar ja, in de tijd dat het zich manifesteerde was het entartete kunst. En waarom? Ja, omdat het de traditionele maatschappelijke verhoudingen ter discussie stelde. Nou ja, dat verhaal wat daarbij hoort bij die architectuur, dat vind ik fascinerend. Ja. Het geeft ook een enorme verdieping aan de belevenis die je kan hebben. En het is interessant om te horen dat je daardoor een heel genuanceerd en zelfs tegenstrijdig beeld kunt hebben van wat je ervaart. Want tegelijkertijd kan je het mooi vinden, maar ook lelijk. Op twee heel andere manieren. Ja, precies. De maatschappelijke functie die erbij heeft gehoord, daar moet je ook eens over nadenken. Ja. En, zoals het huidige paleis op de Dam bijvoorbeeld, het oude stadhuis van Amsterdam. Ja. Dat de grandeur van Amsterdam moest uitstralen als het centrum van de commerciële wereldhandel. Mm-hmm. En daar ook heel goed in geslaagd is. Om dat te laten zien van, kijk eens wat. Hè? Maar ja, de andere kant van de medaille, is minder rooskleurig natuurlijk. Nee, is minder rooskleurig, ja. Dat is misschien een depressief punt om op te eindigen, maar ik denk, ik denk dat het wel kan. Hartelijk dank voor dit gesprek. Heel fijn om elkaar iets beter te leren kennen, want we kennen elkaar natuurlijk van professioneel. Praktische bijeenkomsten. Vooral voor praktische bijeenkomsten. We hebben nooit echt tijd om met elkaar te babbelen, dus ik vind dat altijd een van de grote meerwaarden aan een podcast, want dan ben je gewoon verplicht, zolang dat die microfoon daar staat en het kastje is aan het opnemen, dan moet je wel met me babbelen. Jij moet dat. Ja, nee. Zo heb ik het niet ervaren. Ik vond het een hartstikke fijne uitnodiging en ik merk dat ik het leuk vind om over mijn eigen motivatie om die te delen met anderen. Ja, snap ik. Ja. Theo, hartelijk dank. Nou, dank voor de uitnodiging. Graag gedaan.